Alright, level 4. Dat is een intro, hè? Doe mans, zo voel ik. Ik weet ook dat die nog andere gas aan kan. Net een beetje. En dan zit er een daar. Oh nee, hoppakee. Aha. Laat het zitten eigenlijk zo'n boost is. Nou, precies hoe het soort. Aha. Nou ja. Ik ga niet van de leven afspringen. Je moet toch te herinneren dat ze er vanaf kan springen. Oei, waar die... De toetsenbord zitten die piepjes niet zo makkelijk. Sowieso zaten die delete en page up echt boven die piepjes. Nou, dat zie je ook in cell en de, wat zeg ik nou? Delete en page down. Als stap je naar links, stap je naar rechts. Ik het daar weer gaan. Hang. Aha. Ik had het idee dat ze de ankels hangen. Ja. Ah, dan zoek je. Piep, piep, piep. Oh, komt er naar. Nou, alweer weer. Aha. Was er een deur op die te worden. Zoals ik kan springen in het alle. Kom maar eens niet aan. Van waar nog geraakt, ja.
is een hard spel, ik denk dat ik kan wel schrikken, man. Nou, ik doe ja. Dat niet. Kom ze daar aan. Oh, iets met deze in. Even zien. Ja. Grappig allemaal zo'n puzzeltjes en shit. Nog uit. Ja. Moet je nog met de boert er doorheen. Onzeker meer. Zie je wel een bal bij. Ding op te rapen. Hoe geht ik even net aan huis? Ah, zo kan zo goed. Dicht. Nou, op zich is het best wel vet om dat even te spelen. Ik dacht dat hij geen kop gaat. Nee, jongen. Aha. Aha. Je zit dit op te rapen met de flare in de hand. Hier even de boert erin parkeren. Nou, ik ben weer de flare aanbieden van water. Het is een sluice. Ik kan zo water omheen moeten komen. Hij niet. Zeven. En met this old school is second checkpoint is hier. Hier is de.
Deze zien. Zie maar weer even, want als je naar checkpoint niks. Wat op zien vast. Het is grappig dat de muziek onder water doet. Of was de camera onder water? Ja, de muziek is zo, maar het is wel grappig. Niet zo. Wat is de boer? Weet dat dat er ook wel een keer al is. Nou, is dat heel goed. Ik doe dat nog niet. Dat is zeker niet. Maar kom er daar toch over. Aha. Nee. Zullen we steeds voor die andere wereld pakken? Aha. Ik weet het niet. Misschien moet ik dat maar eens doen. Even zien. Komt niet meer weer. Ze moeten weer leren. Ik zou zo eens even deze. Even snel afmaken. We gaan. Niks wat er wel, hè?
Ja. Ja. Aha. De boer is wel hier door hoor. Dat is shit man. Aha. En de morgen met de knop was, maar ik weet dat het iets met tijd was, dus ik moet even snel af. Dus is niet te veel. Niet werkelijk te komen. Hier nou voor mensen af moet maken. Ja, ik heb dit om te verwerken. Gewoon een file. Hier is een sleutel. Handig. Ja, mooi. Ja, kijk. Snel. Mooi dan. Ik moet niet gaan aanspringen. Hij mag springen. Goede hele muziek kunnen stoppen, maar muziek niet kunnen.
gelijk geraakt. Want al dik iets weer zien in. Aha. Nou, opleven wat ik Aha. wil daar, man. Ik probeer dat maar meteen. Toch niet. Al even 7, jong. Oh. Dus inderdaad zeker wel waard. Ja, anders. Ja, wat voor sleutel? Oeh. Een sleutel. Aha. Inderdaad. Nope. Nou, kan dat. Mooi man. Controle is te snel. Dan is het snel uit. Het is namelijk. Ja, echt die ik dat gekocht heb, dat is echt vet. Volgens mij 15 euro voor alle tampgreders op Steam. Ik was geen knoop, man. Ja. Right.